Tij is uw vak. Sjur op wiersmatenten.nl. Bij Lidl krijg je zin in de zomer. En in de lekkerste verse vleesspecialiteiten voor op de barbecue. Zoals speklapjes, barbecue-schotels, spiesjes, worstjes. En met elk stukje vlees spaar je direct voor een gratis barbecuepakket van maar €4,99. Haal nu je spaarkaart in de winkel. Eindelijk zomer. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Jo, gaat de klus binnen, zat hier. Nou nog wat extra op Tijn en Motivière personeel regelen. Werktijd in Boeten, Post en Jereveen. Werktijd kan rap en op een makkelijke manier personeel regelen in alle sectoren. Werktijd, payroll en stuurt uit. Werktijdbv.nl. Werktijd, een boetengewoon bureau. Kom, mij simmer in Friesland naar een van uw Sontje expertwinkels waar deze zuinige Sanusi wasmachine. Met 1400 toeren en 8 kilogram vulgewicht en voor maar €399. Expert begrijpt het. Wat een frisse nu dag in design. De nieuwe Toyota Aygo. Je kan de Aygo helemaal aanpassen aan je persoonlijke wensen. Een andere kleur dak, dashboard, raamstielen, schitterend. Je mag gauw even bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Dank de Lietse elektrische apparaten. Kist ze inleveren bij de Milieustritter of bij de winkeldesk wat Nijskepers. In Leeuwarden kist ze ook dichtbij kwijt. In de WeCycle inleverbak onder veel PostNL brievenbussen. Sa blauw groenstoffen behouden. Denk om het milieu. Sjug op wecycle.nl/Leeuwarden. Je riede al 14 een Aygo van €129 in de maand bij Tolman, Galema of Strikbedaar. Ajo, lekker slek. Verder wie de boer, goed en het joer. Omroep Friesland. 92.2 FM. 3 uur, Femke Wolthuis met het NOS-journaal. Het duurt nog weken voor er een beslissing komt over compensatie voor boeren en transportbedrijven. Zij lijden onder de importsancties op voedsel die Rusland gisteren afkondigde. Volgens de Eurocommissaris van Landbouw moet de huidige situatie eerst grondig worden onderzocht. Volgende week bespreken landbouwdeskundigen van alle Europese lidstaten de problemen. En ze bekijken of de producten die nu niet welkom zijn in Rusland ergens anders kunnen worden afgezet. De Nederlandse regering wil geen maatregelen nemen zonder de EU. In Afghanistan zijn de 2 presidentskandidaten akkoord gegaan met de vorming van een regering van nationale eenheid. Sinds de presidentsverkiezingen ruzien de kandidaten Abdullah en Ghani over wie er heeft gewonnen. De stemmen worden nog herteld. De Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken Kerry had aangedrongen op een eenheidsregering om te voorkomen dat Afghanistan in een crisis zou belanden. Hoe de nieuwe regering van nationale eenheid eruit komt te zien is nog niet duidelijk. Abdullah en Ghani hebben wel beloofd zich aan de uitslag van de hertelling te houden. De afgelopen week zijn 21 slachtoffers van de vliegramp met vlucht MH17 geïdentificeerd. En met de 2 personen van wie de identiteit eerder al bekend was gemaakt meegerekend, zijn er nu 23 slachtoffers geïdentificeerd. 16 personen komen uit Nederland. De overige slachtoffers komen uit Maleisië, Duitsland, Canada en Groot-Brittannië. De nabestaanden van de slachtoffers van de vliegramp in Oekraïne krijgen €37.000 voorschot van Malaysian Airlines op de uiteindelijke schadevergoeding. Dat voorschot wordt gegeven omdat het nog lang kan duren voordat het definitieve bedrag bekend is. Het staat los van het bedrag van $5.000 dat de nabestaanden eerder is toegezegd. Dat was om de eerste onkosten op te vangen. De Amerikaanse luchtmacht heeft de stelling van ISIS-troepen in het noorden van Irak gebombardeerd. Dat is zojuist bekend geworden. Gisteren gaf president Obama toestemming voor dergelijke acties als verdediging van Amerikaanse militairen en christenen die op de vlucht zijn voor de opmars van ISIS-troepen. Het weer, geleidelijk steeds meer buien. Het kan ook onweren. Het is 23 tot 26 graden. Morgen nog regen, maar morgenmiddag zon en dan is het 23.